Hij leeft gewoon, het spreekt. En hij had gewoon bij de players. Alle foto's en dingen, daar staat erbij op. Familiefoto's maakt me protte van bij hem. Deze Hollandse Line Linde spreekt net alleen nog van jongen. Hij is ook in het visierkamer van de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed. Die wil de BM graag onderzoeken om te leren wat nodig is om ze te behouden. Deze Line is 160 jaar oud. En dat is ik wat te zien. Het is net gevaarlijk voor de BM. Je zag hier wel weer dat er hem zelf herstelt. Hij krult om die bast die groeit weer terug. Venja had er al eens een BM-chirurg bij gewoon. En die zeggen een zoene Hollandse Line BM. Nou, terug om 1 keer in de 2 jaar te snoeien. Alles het gewicht eraf en bloed er eigenlijk in evenwicht. En dan, nou ja, dat squarren dat stapt in mij. En hij krult hier al om, hij herstelt hem zelf.